Hoi en welkom op het kanaal. Vandaag heb ik een soort draagbare, herfstachtige, een beetje donkere, vampy, casual-achtige look voor jullie. Mijn idee was een donkere, vampy herfstlook die wel draagbaar was. Dus, en nog enigszins office-friendly. Ik moet toegeven, de eyeliner is een beetje heftiger geworden dan ik origineel van plan was, maar dat terzijde. Dus laten we snel beginnen. Ik begin deze keer eens eventjes met een andere primer, want ik weet niet, ik wil niks oogschaduws gebruiken, dus ik dacht laat ik de NYX primer weer eens gebruiken. Dat, en een beetje jammer als die uitdroogt, omdat ik steeds degene pak die bovenaan de stapel ligt, omdat ik namelijk wat dat betreft, nou, het is net als met sokken, weet je wel. Bovenaan de stapel is gewoon het makkelijkst. Anyway, ja, die gaat gewoon even over mijn ooglid. Ik ga een paletje van NYX gebruiken wat al volgens mij een limited edition is en al best oud is. Maar weet je wel, dit soort kleuren in ieder geval, die vind je in meer paletten. Dus ja, ook van NYX zelf en wat dat betreft, qua één merk zijn meestal de kwaliteiten wel ongeveer hetzelfde. Ik ga in ieder geval beginnen met een taupe kleurtje in de crease. Sterker nog, ik mix deze en deze om een lichte taupe te krijgen, want deze hier heeft shimmer en ik wil geen shimmer in de crease, dus vandaar. Dat heb je soms met zo'n palet dat je een beetje moet mengen om precies te krijgen wat je wilt. Het is in ieder geval uiteindelijk een grijzig taupe kleurtje wat je dan hebt. En die blend ik gewoon met een grote fluffy blender in de crease. Ik ben hier niet super voorzichtig mee. Dit is echt gewoon ja, de transitiekleur. Dus haakjes, als je huid veel donkerder is als die van mij, dan kan je natuurlijk ook die donkerste kleur enkel gebruiken. Het is meer dat als ik die donkerbruine kleur enkel gebruik, dan wordt het geen transitie, maar gelijk een hele donkere kleur. En weet je, dit blendt gewoon een stuk makkelijker, dus vandaar. Is gewoon een stukje handiger. Dan ga ik eventjes wel in alleen die donkere taupe kleur. Met een wat kleiner kwastje, strakker kwastje. En daarmee die buitenste ogen ook donkerder maken. Hij lijkt bruin in het pannetje, maar het is meer een soort van warm grijs. Dus als je andere oogschaduws gebruikt, een warm grijs gaat ook werken. Je hoeft geen donkerbruin te hebben. Hoewel je waarschijnlijk eerder een donkerbruine oogschaduw hebt dan een warm grijze oogschaduw. Hoe dan ook, je snapt mijn punt. Het is een hele coole tint in ieder geval. En die blend ik gewoon over de transitiekleur heen de crease in. En ik zorg gewoon echt dat hij het donkerste blijft aan die buitenste ooghoek. Eigenlijk mijn idee is een soort van draagbare vampy herfstlook. We zien wel waar het schip strandt. Met draagbaar weet je het bij mij in tenslotte nooit. Ik zelf ook niet. Dus vandaar. Dan eventjes een bijna witte transitiekleur. Ik heb trouwens altijd echt het gevoel dat ik harder moet werken qua blenden op het moment dat ik een primer gebruik die niet dekkend is. Ik blend eventjes wat uit trouwens. Gewoon omdat je zeker bij dit oogje ziet meer aderen lopen. Dus dan heb je zoiets van, is het nou niet goed geblend? Oh nee, wacht, dat is gewoon natuurlijke kleur op mijn ooglid. Terwijl als je een dekkende oogprimer gebruikt, dan heb je dat probleem niet. Misschien dat ik daarom ook vaker voor echt een dekkende ga. Dan het bewegend ooglid. Daarvoor ga ik eerst met een donkere zwarte glitterkleur. Een heel klein kwastje, echt die buitenste ooghoek nog wat donkerder maken. Ik wil dit niet te diep de crease in hebben, juist omdat er shimmer in zit. Maar ondanks dat mijn idee een draagbare vampy herfstlook is, wil ik wel duisternis erin hebben, want dat vind ik gewoon mooier. Is meer mijn ding. Je kan het zo subtiel maken als je wil. Maar heel subtiel, dat is gewoon mijn ding niet. Dus vandaar, ik zorg wel dat dit even goed uitgeblend is zo. Geen rare lijnen erin heb. Lijkt zo. Dan vervolgens het bewegend ooglid. Ik wilde die eigenlijk origineel voornamelijk mat houden. Maar ik denk dat ik in de licht shimmery taupe kleur ga. Die in de praktijk ongeveer dezelfde kleur is als mijn ooglid, maar dan met shimmer. Dat is precies wat ik wilde, dus dat scheelt. Daar ga ik dan ook effectief de rest van mijn ooglid mee inkleuren. Gewoon met hetzelfde kwastje, want whatever, die had ik toch al in mijn handen. En ook zorgen dat gewoon de crease in doorblendt. Gewoon lekker smoky, geen cut crease effect, gewoon alles lekker zacht.
uiteraard wel zorgen dat ook op het ooglid alles geblend is. En dan voor de binnenste ooghoek ga ik die off-white kleur gebruiken, die matte. Lijkt zo. En die trek ik ook een beetje over de rest van het ooglid heen. Zodat die andere kleur ook wat matter en nog wat lichter wordt. Ja, dan hebben we het eigenlijk gewoon subtiel. Dan een eyeliner. Ik wil deze keer het echt, weet je, draagbaar houden. Dus ik wil geen heavy eyeliner gaan doen. Geen heavy eyeliner. Ik wil geen valse wimpers doen. Maar ik wil wel die pakkendheid. Dus ik ga wel voor eyeliner. De Epic Ink van NYX. Oké, ik ging voor een subtiele eyeliner, dus is er iemand verbaasd met dit resultaat? Ik niet in ieder geval. Goed, ik ga eventjes mijn gezicht doen, denk ik. Ik start eventjes gewoon met concealer en foundation en poeder en dan kom ik weer terug voor de rest, want dat is niet zo ontzettend boeiend om te laten zien, dus be right back. Oké, we zijn terug. Ik ga eventjes beginnen met een blushje. Die gaat op mijn wangen. Waar anders? Hij is oranje, dat was eigenlijk wat ik wilde vertellen. In ieder geval, die ga ik op de appeltjes van mijn wangen doen. En dan een beetje onder mijn jukbeenderen trekken. Zodat het gelijk een beetje een contour vormt. Want ik heb wel gehighlight met concealer. Maar ik heb geen zin om helemaal een contour te gaan doen. Dus daar gebruik ik gewoon eventjes mijn blush voor. En ik wil een oranje herfstkleur lipstick doen. Dus op die manier, omdat de ogen behoorlijk grijs zijn. Dan past de lipstick dadelijk bij de blush. Trek deze ook een beetje langs mijn neus en vervolgens even met mijn poederkwast over deze kant, want dat ging zwaar te hard. Echt zwaar te hard. Oké, dan een beetje naar deze kant erbij. Het leuke moment is je moet zorgen dat je blush beide kanten matcht. En op de een of andere manier gaat het op de eerste wang dan altijd perfect en op de volgende wang is het echt van de modderload aan blush. Ik weet niet, dat is gewoon hoe het leven gaat. Op camera ziet het er goed uit met de lampen erop. Laat ik wel even zo intelligent zijn om mijn kwast goed af te vegen voordat ik de volgende keer ook weer oranje ben. Dan vervolgens voor highlight ga ik voor een cool kleurtje. Eigenlijk gewoon voor een witte highlight. Ik neem een paarsige tint daar denk ik uit de Unicorn's Heart, want dat is het meest cool tinten wat ik heb. Paars en blauw, want ik kreeg hem niet alleen maar over het paars heen. Die gaat in ieder geval heel lichtjes op het hoogste punt van mijn jukbeenderen. Ik trek hem een beetje zo. Maar dit is wel zo'n highlight van het type. Je wil hier zeg maar niet al te grof mee zijn. Oké, en dan tijd om de ogen even af te maken. Even mijn blush opruimen. Daarvoor ga ik terug naar dat schaduwpalet. Schaduwpalet, oogschaduwpalet. Eerst de shimmery zwarte kleur. Die komt op de zijkant van een kwast. En onder het oog om eigenlijk die wing een beetje door te trekken naar beneden. Maar dan subtieler. En dan ga ik met die, wat ik origineel transitiekleur heb gebruikt. Dus deze in combinatie met deze. Ik had er niet letterlijk mijn nagels in hoeven te dopen. Daarmee ga ik met een klein kwastje dat even uitblenden. Gewoon zodat de onderkant ook een beetje smoky is. Maar zonder dat het echt bijna pandaogen worden. Altijd een beetje een risico. Dan veeg ik die even heel goed af en dan doe ik een heel klein beetje van dit shimmery kleurtje hier. Van dit kleurtje hier zo, de zilverkleur. In mijn binnenste ooghoek echt gewoon 3 moleculen, dat je net een beetje van de glitter hebt. Maar zeker niet te veel. Zoiets. En om het nog een beetje verder bij de draagbare te houden, wordt de waterlijn een nude kleur. Als je dit als partylook wil, dan zou ik denk ik eerder voor zwart gaan. Het helemaal donker en vampy wordt, maar ik heb het idee dat op deze manier het gewoon net even wat meer wearable is. Zoals gewoonlijk, als ik niet van plan ben om valse wimpers aan te brengen, wil ik wel eventjes zorgen dat mijn eigen wimpers mooi gekruld zijn. Dus gebruik ik eventjes een wimperkruller. De zaakjes, ik heb er serieus eentje van Colistar en dat is echt letterlijk de enige die over mijn oog past. Want alle anderen die knijpen in mijn ooglid. Die zijn te rond of zo. En die knijpen dan in mijn ooglid. Met deze heb ik net tegen mijn contactlens aangeduwd, ook niet echt een onverdeeld genoegen.
In ieder geval, ja, de mascara die ik vandaag gebruik is trouwens ook niks. Want ik dacht, laat ik eens een keertje voor een full-on niks ooglook gaan op het oogpotlood na. Want ik heb geen oogpotloden van niks. Oeps. Anyway, ik wil ze nog steeds een keer proberen trouwens. Moet ik toch eens een keertje doen. In ieder geval, deze breng ik dus aan. Dit is de Word Hype. Alles wat ik gebruikt heb trouwens staat weer onder het filmpje aangegeven. En die TikTok manier trouwens, die ik in een filmpje van Denislava zag. Van eerst aan de punten beginnen met het wiggelen en dan vanaf de basis naar boven trekken zodat je de clumpiness eruit hebt. Maar de meeste product daadwerkelijk, het meeste product daadwerkelijk in de puntje zit. Die methode gebruik ik dus nu nog steeds. En ik heb ook echt wel het idee dat je echt wel een heel mooi resultaat ermee krijgt. Dus dat is een aanrader. En wat er dan nog op het kwastje zit, borsteltje heet zo'n ding, dat gaat om onderwimpers. En dan tenslotte lippen, daarvoor ga ik een oranje kleurtje gebruiken zoals ik al zei en daarna zijn we klaar. En hier hebben we dan uiteindelijk een resultaat. Een beetje meer glam dankzij de eyeliner dan wat ik origineel van plan was. Je kan dit eventueel dus ook met een kleinere, subtielere eyeliner doen. Als je het echt meer... Telefoon, hou je mond. Office friendly wil hebben. In ieder geval, heel erg bedankt voor het kijken van dit filmpje. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als je het leuk vond, klik nou alsjeblieft op de like button. Dat zou me heel erg helpen. Als je meer tutorials wil zien en andere filmpjes, dan kun je altijd abonneren op mijn kanaal. Voor nu in ieder geval, bedankt voor het kijken. Ik hoop jullie weer een hele fijne dag hebben. En hopelijk tot de volgende keer. Doei!